Mau tahu Jason suka. Dit is Engelbe. Wees voorzichtig met vandaag van de trein. Tot ziens. Dag. Zo, mijn vrienden zijn uitgestapt. Tom, wat is dat? Een groot rond lijf. Een nijlpaard. Nee, natuurlijk niet. Zwarte en witte vlekken. Ik denk niet dat ik dit weet. Het is een koe. Goedemorgen, koe. Dag, lieve vrienden. Tot morgen.